De eerste training van Cambuur in het eigen stadion luidt van de morgen liet 1500 man publiek. De selectie en ook de nieuwe haattrainer Henk de Jong weer onder de indruk. Als een shot wat hier al weer is aan supporters en de beleving weer bij ons mensen, ja, dat slaat wel op ons groep. Kijk, dus tuurlijk ben ik in het WK, mooi als ik een plat voor, maar ik ben meer in het Cambuur gebeurd. Ja? Cambuur stiet voor het tweede jaar op rij in de eredivisie en even de voorzitter net voor het laatste jaar. De doelstelling is hetzelfde als vorig jaar. We gaan gewoon voor handhaving, hopelijk direct. Ik ben daar heel positief over. Ik denk dat we een stukje verder zijn op dit moment al met de selectie dan vorig jaar op dit moment. Als het WK-voetbalje nog volop aan de gong is de selectie doch blij dat de training wel los is. En dat geldt ook voor keeper Leonard Nienhuis. Het is weer een gretige groep, kan je wel zien. Ook op Ameland de 3 dagen hebben we dat kunnen zien. En, maar ja, we weten ook, er moet nog wel wat bij. Dus, maar dat komt helemaal goed, denk ik. We zouden graag in aantal een stuk of 5 er nog bij willen hebben. Waarvan 2, en dat is wel bekend, wat creativiteit op middenveld en op de buiten. Het heeft ook niet tot nota. We zijn 4 dagen los en dan gaat aan om een punt, dat weet ik wel. Maar je gevoel van die eerste 2, 3 dagen, dat is vaak kenmerkend voor het hele seizoen. Nou, en dat is gewoon geweldig.